Dag Misha, comment ça va? Het gaat geweldig. En hoe gaat het met u? Met ons altijd goed als Eurosong in de buurt is. Nu, het was vandaag de voorstelling van het album van Iris. Je hebt zo net de showcase gezien. Ben je onder de indruk? Wel, ik moet zeggen, ik vind haar een hele goede zangeres. En haar charme, hoe ze op een podium staat. Ik vind het allemaal heel goed met goede muzikanten. Allemaal hele jonge ukkies, hè, als je ze zo ziet staan. En dat hoort natuurlijk. Hè. Meisje van 17 moet niet met jouw zakken op podium staan. Ik vind het echt heel goed. Heel goed. Jij als showbiz-veteraan hebt het ook meegemaakt, die heel jonge periode. Maar om zo'n songfestival te doen, is ze er rijp voor, denk je? God, ik denk het wel. Waarom niet? Hè? Ik bedoel, meisjes en jongens van vandaag, van 17, zijn geen meisjes en jongens van 20 jaar geleden of 40 jaar geleden. Hè? Ik bedoel, mensen, de jeugd staat veel beter in het leven. Hè? Heeft al veel meer meegemaakt. De wereld is heel, heel klein geworden. Hè? Terwijl vroeger, als je sprak van Holland, dat was naar het buitenland. Maar nu, alle grenzen zijn open. Ik bedoel, nee. Je voelt ook dat ze tegenover een half jaar geleden geweldig veel zelfvertrouwen heeft gekregen. En ik zeg dat altijd, succes geeft zelfvertrouwen. En dat is weer een bewijs vanavond. Is Would You een goed nummer om naar Baku te gaan, denk je? Wel, ik heb nog niks anders gehoord, alleen die een Indiaan van Holland. En dat vind ik ook wel een mooi liedje, een rustig mooi liedje. Ik vind het een mooi nummer, maar ik kan niks zeggen omdat ik niks anders heb gehoord. Hè. En als je ziet, Tom Dice was ook geen typisch Eurovisie liedje. Wat dat dan ook mag zijn, een dag van vandaag. Want ik weet het eigenlijk niet meer wat een Eurovisie liedje is. Maar ik vind het mooi, het hoort, het past bij haar. Ze brengt het heel goed, dus ja. Ik geloof in haar talent en of dat dan nu gaat eruit komen op het Songfestival of daarna. Ze is nog maar 17, hè. Ze heeft nog zoveel kansen en nog zoveel mogelijkheden. Laat ze maar groeien. Hè. En ook uit de goede Kempische zandgrond gekomen. Ah ja, natuurlijk. Hè. Altijd een pluspunt. Altijd, dat valt altijd. Dat is altijd een extra. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Goed.